Hoi, het is superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Ik ben lekker aan de winkel aan het werk. De eerste dag weer na de vakantie, dus helemaal leuk. En ik neem jullie weer mee. Het is eigenlijk al, al 3 uur. Dus we waren zo druk met alles dat ik gewoon nog geen tijd had gehad om te filmen. Maar ik laat jullie het een en ander zien. Ik heb hele mooie boeketten gemaakt. En er zijn heel veel mooie nieuwe dingen binnen. De winkel is weer netjes, dus heerlijk. Gaan we weer verder. Volgende dag en lekker aan het werk. Ik zal zo even een rondje door de winkel doen, want de winkel staat er weer mooi bij. En we hebben heel veel mooie bloemen binnengekregen. Maar wat ik ook nog even wou vertellen, wat echt heel erg leuk was, of wat heel erg leuk is. Van de week kreeg ik bezoek van kijkers. En die volgden mij al een tijdje hier op YouTube, dus ik weet dat jullie kijken. Ze hebben zelf een kwekerij. Ik zal eventjes de naam hieronder neerzetten. Dan kun je het eventueel opzoeken, want dan kun je ook zien... Ja, hoe en waar de bloemen eigenlijk wegkomen. Zij leveren eigenlijk voornamelijk aan de veiling. Maar ze namen ook heel veel mooie bloemen voor mij mee. Dus echt super leuk. Ja, hartstikke vers natuurlijk. En natuurlijk leuk om mee te werken. Maar ook leuk om te zien waar mijn bloemen vandaan komen. En dan vind ik het leuk om met mensen in contact te komen. We hebben even lekker gekletst. Dus echt super leuk. En leuk dat je kijkt. En ik begreep dat oma ook keek. Dus ook even een groetje oma. De bloemen staan mooi in de stelling. En ik heb er al heel veel mooie dingen mee gemaakt. Dus echt nog een keer dankjewel. En gewoon leuk om even met jullie gekletst te hebben. Ik vind het sowieso leuk. Dus mocht je in de buurt zijn, kom gerust binnenlopen in de winkel. Dat vind ik heel... Hoi, het is ondertussen een paar dagen later. Om precies aan de week erop. En ik heb weer zin om aan het werk te gaan. Eerst dacht ik na de vakantie van, nou, ik kan nog wel een weekje gebruiken. Maar ik moet zeggen, nu de winkel allemaal zo mooi weer op orde is en ik allemaal van die leuke dingen heb binnengekregen en zo, heb ik toch wel echt wel heel erg zin om weer gewoon lekker aan de slag te gaan. Dus ik probeer hier weer zoveel mogelijk mee te nemen. Ik ga de bloemen schoonmaken en op water zetten, lekker vers in de winkel zetten. En kijk weer gezellig mee. Het is nu 8 uur en de winkel die gaat om 9 uur open. Maar ik begin altijd eventjes met mail bijwerken, de app controleren en dat soort dingen. Dus daar gaat nu ook de dag mee beginnen. Kijken of ik nog reacties heb waar ik op moet antwoorden en dat soort dingen. Dus het is altijd wel een lekker begin van de dag. En als het goed is, komt er vandaag ook weer heel veel binnen. Want heel veel was uitverkocht van de vorige pallet die ik ook in de vlog heb laten zien. Die ondergronden van PTMD van Riverdale. Ik heb een deel bijbesteld dat ik bij kon bestellen. En ook nog wat nieuwe dingetjes. Dus ook wel leuk. Ook heel leuke ondergronden voor DIY. Dus daar heb ik ook zin in. Echt mooie natuurlijke ondergronden. En dat gaat over het algemeen heel goed. Die worden heel goed verkocht, wat ik snap. Want dat vind ik zelf ook mooi. Dit komt als het goed is vandaag ook binnen en dan kunnen we weer lekkere nieuwe DIY's maken. Ik zit vol met ideeën, dus heel veel zin in. Zo, we zijn ondertussen een paar uur verder en ik heb een hele leuke DIY opgenomen. Ik ben helemaal enthousiast over. Ik wil misschien zelf ook wel weer naar huis. Maar ik zit ondertussen mijn huis een beetje vol, geloof ik. Maar ik laat hem jullie zo zien. Vanaf nu komen elke woensdag en elke zaterdag, zaterdagochtend en woensdagavond een video online. Ik zet het ook allemaal weer in de banner. Er staat nu nog vakantierooster, maar dat komt het allemaal in te staan. Want ik had een polletje geplaatst op YouTube wanneer jullie graag de video wouden zien. En de meerderheid was toch echt wel zaterdagochtend en dan de woensdagavond. Maar mocht je het er op een andere dag willen zien, laat het eventjes in de reacties weten. Want ik ben wel even nieuwsgierig wanneer jullie graag kijken. En dan komt op maandag gewoon weer de extra vlogs als ik daar zin in heb en als er tijd voor is. Eigenlijk altijd tijd tekort, maar ik vind het gewoon leuk om dat met jullie te delen. Dus zoals dit soort video's komen dan op maandag extra online. En dan niet elke maandag, maar ik probeer het zo vaak mogelijk. Ik laat jullie deze even wat dichterbij zien en dan zien we morgen wel weer, want de dag is alweer voorbij. Het is voorbij gevlogen. Ik probeer zoveel mogelijk tussendoor te filmen, maar soms dan gaat het gewoon niet allemaal. Vooral als we druk zijn, maar ik ben nog steeds helemaal gelukkig met mijn winkeltje.
Helemaal blij mee. Oh ja, wat ook leuk was, is trouwens dat steeds meer mensen langskomen in de winkel. Jullie kijkers. En dat vind ik echt heel leuk om met jullie te kletsen. Want dan zie ik ook wie de reacties plaatsnamen zeggen. Normaal zie ik dan alleen namen. Ja, ik vind het echt heel leuk om al jullie enthousiaste reacties te krijgen. En dat jullie ook zo enthousiast in de winkel komen. Dat is echt super leuk. En sowieso alle reacties super leuk. Goed, jullie zien we morgen weer. Dit is de DIY. Het is echt een hele aparte. Maar echt super gaaf. Met als je die heel luxe. Alle bloemen voor de bestellingen zijn gehaald. En dan kunnen we straks de DIY pakketten al inpakken. En dat past er net mooi in mijn auto. Of in ieder geval een deel. En dan komt straks gewoon met een vergrote vrachtwagen. Dan komt de rest van de handel. Dus, maar ik ga eerst even een pakketje maken voor de winkel. Staat weer helemaal vol en ik ga de vlog ook afsluiten. In de volgende vlog maak ik weer bruidswerk, dus dat is leuk, neem ik jullie weer mee. En ga ik ook heel veel leuke bloemstukjes maken op Oase, dus ook leuk om weer te zien. Dus ik hoop dat jullie weer een leuke vlog vonden. Vond je het leuk, doe even een duimpje omhoog, abonneer gratis op het kanaal. Dan blijf je volgen voor alle leuke video's en vlogs. En op maandag komt dus een extra vlog. En op woensdag en op zaterdag komt dus een DIY video online. En heb je leuke ideeën, laat het vooral weten. Dat vind ik super leuk. En dan zien we jullie bij de volgende keer weer. Doei!